dat jullie kijken naar een goede video. Mijn naam is Justin. Vandaag, dames en heren, is het weer tijd voor, jawel, Ark Ragnarok. De vorige aflevering heeft binnen geen 24 uur op de 10 likes gehad. Ik vroeg erom en het is gelukt, jongens. Dus daarom weer een nieuwe video. Je zou denken, Justin, wat is gebeurd? Ik zie dingen wat ik in de vorige aflevering nog niet heb gezien. Dat zou kunnen kloppen. Toen ik uit ben gelogd, ben ik heel vaak doodgegaan. Toen spande ik weer, ben ik weer doodgegaan door monsters. Door dino's bedoel ik. En toen dacht ik, ik moet mezelf beschermen. Dus heb ik even een beginnetje gemaakt. Maar dit is zo'n slecht huisje. Je kan er amper in komen. Het springen is lastig. Wij gaan vandaag dus, denk nog niet verhuizen. Maar we gaan level up komen om een dino te kunnen temmen. En dat is hopelijk de Petradon, de Per, weet ik veel. Een beest dat vliegt. En daar zie je hem. Je ziet hem daar. Hij gaat nu landen daar. Zie je het? Volgens mij zien jullie het half. Jullie zijn het half, maar ik ga jullie even rondleiden. En we gaan wij straks op avontuur. En deze deur even open. Kijk, het is heel lastig om hierin te klimmen. We moeten het volgende huisje natuurlijk beter maken. We hebben hier, ik heb net gepoept. Nou, laat het lekker liggen. Hier hebben we even wat spullen. We hebben heel veel spoort. Hier heb ik allemaal van dat flipping walvis gehaald. Die daar beneden aan het strand ligt. Stront irritant. Maar niet uit. Hij is best wel handig. We hebben hier wat hide. Dat is ook handig. Even kijken, want wij moeten even level up komen. Die zit hier. Ik heb ook de S plus dingen bij gemaakt. Dat zijn nieuwe dingetjes die je kan maken. En als je ze sloopt, dan krijg je ze direct terug. Super chill. Ik weet niet, als je dit al wist, een samen speer. Volgens mij niet, maar die heb ik er ook in gestopt. Dus je hebt nu een speer voor altijd. Hij kan wel kapot gaan, maar je kan gooien wanneer je wil. Anders moet je weer oppakken. En stond irritant. En dit is gewoon een eentje die vaak wordt gemaakt. We moeten ook nog een bed gaan zien te maken. Een sleeping bag. Maar dat maakt niet uit. Ik zag zo net een straal hier verderop. Dus die gaan we zo meteen even proberen te looten. Ik heb ook al een slingshot geleerd. En die kunnen we al gaan leren, zie ik. Waarom doe ik dat niet? Want hebben we gewoon een slingshot. En je ziet dat ik wat eten heb. Dan heb ik even verzameld. Anders gaan we dood. Ik moet zo meteen weer eten, zie ik. En ik wil gewoon niet doodgaan. Ja. Het maakt enigszins niet heel veel uit nu. Gaan we eventjes. Ja, hier zijn allemaal dino's, weet ik. Maar gelukkig doen ze niks als ik niet aanval. En kijk, daar heb je zo beest die ik wil temmen daar. Kijk, we hebben even wat steen nodig voor die slingshot. Maar wij gaan even op avontuur. We doen deze deur later zo. En ik ga wel even 9. Eet ik eventjes een koek lang. Ja, ik heb twee schapen heb ik even gekild. En die heb ik echt even nodig. We gaan gamma even omhoog zetten en dat is 4. Dan zien we even wat meer. En wij gaan gewoon naar de straal toe. Is hij er nog? Hij is er nog. Dodo's! Een dodo! We hebben gewoon een dodo, jongens. Ik wist niet dat die er waren. Een level 5. Maar we gaan hem gewoon doodmaken. Dan kunnen ze wat tellen. Maar daar hebben we niks aan. Yes, kijk. Lekkerheid en... Mevrouw Meat. Nice. Ik wist niet dat die beesten hier waren. Ik heb serieus heel lang hier op zoek gegaan naar dodo's. Want die zijn het makkelijkste killen. Ik krijg er niet zoveel van. Ik zie daar nog een dodo, jongens. En die gaan we gewoon direct even temen. Killen. Waarom temen? Wat heb ik aan zo'n beest? Holy shit. Serieus, zijn hier dodo's? Zijn die zo net gespant of zo? Ik vind alles best hoor. Maar... Oh, hij is één. Ding is kop. Oké, wow. Is dat een vulkaan? Holy shit. Een flipping vulkaan. Holy shit. Oh, dat ziet er wel mooi uit zo. De graphics zijn wel redelijk, vind ik. We kunnen ondertussen wel even wat eten. Zo. Zie ik daar wat? Is dat kristal? Als het kristal is, ben ik blij. Als dat kristal is, word ik hem. Die voetstappen. Jezus. Is dat kristal? Zeg dat kristal is. Oh, het is wel kristal, maar ik heb niet de goede pickaxe ervoor. Oh shit, nee. Ik wil even naar die straal. Oké, we pakken een fakkel erbij. Dan heb ik het wat warmer. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Een slang. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Rennen. Oké, hij zit niet achter me aan. Oh, oh. Dat heb ik geluk. Ik heb geluk.
Ik denk dat het toch handig is als we de andere kant op gaan. We gaan gewoon... Ik ga eventjes helemaal naar huis toe lopen, jongens. En dan gaan we de reactie even voorlezen. Jongens, doe even die duik omhoog. We gaan voor weer voor de 10-lijst. Zo snel... Op je mel, vogel. Oh. Ah, bijna. Nee, ik heb weer geboekt. Maar wij gaan even weer teruglaufen. Oh, daar is dat beest. Is hij boos? Het zijn er gewoon twee. Het zijn er gewoon twee. Het zijn twee krokodillen. Hé, hey, meneer. Meneer de Bronto en meneer de T-Rex. Nee, dat is geen T-Rex. Dat is, hoe heet dat beest? Ik weet niet. Ik ga hem niet aanvallen, want ik weet dat hij mij kan aanvallen. Oh. Oké, okay, volgens mij wordt het zo weer dag. En dan ben ik. Hij is wel blij mee. Maar ergens wil ik een bola. Een bola, jongens. Dus dan moeten we levels omhoog gaan. Maar dan komt door beesten killen. En we zijn dus al bijna level omhoog. Zie je dat? Dus dat is super chill. En ik zie dat ik weer moet eten. We gaan eventjes in huis en dan ga ik de reactie oplezen. Level up! Yes, jongens! Yes, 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 yes! Woe! Ik hoop eigenlijk dat we nu de Bola S+ kunnen doen. Rusavel, hoe doen die in de mod dat je het gewoon genoeg van hebt. En dit is stront irritant. Ga omhoog. Cold. Ik ben gewoon flipping binnen, man. Pancake. Holy shit. Welke gaan we doen? Held. Stamina. Ops en voet. Ik wil held handig. Wij hebben held. Level 10. Level 10, jongens. Holy shit. Kijk maar wat ik al heb allemaal. We hebben 16 van die dingen. Kunnen wij nu zo level 10, hè? Dan hebben we die Bola. Hebben we die Bola. Yes! We hebben de Bola. Ho! Yes, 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 yes. Dan kunnen we de vogel niet knock-out meer krijgen. En dan valt hij. Dan staat hij stil. Dan kan hij niks. Yes. Oké, okay, nice. Maar dit, verder hebben we hier nog niks aan. Ik weet niet wat voor zaden er ergens op moet. Maar dat zien we dan wel als we hem hebben getamed. Oké, okay, normale bola hebben we niet nodig. We kunnen dit nu ook leren. Kijk, die was gewoon gratis. Omdat we die al kunnen, hebben we deze. En die is nul dinges. Ik weet niet hoe dat zit, maar ik ben heel blij. Meslam. Pestol dinges. We doen die ook. Accept. We hebben geleerd. En we hebben direct hier ook bij geleerd. Maar dat maakt niet uit. We doen ook de waterskin. We hebben de waterskin. Yes, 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 yes. Holy shit, jongens. Deze aflevering gaat wel lekker. We moeten even eten. Dat koud hebben, dat vind ik stront irritant. Ik kreeg een tip van. Die ga ik direct even oplezen. En die tip is, ik pak even mijn mobiel erbij. Wacht even, jongens. En als je het koud hebt, maak een kleding. Dan krijg je het warmer of ga bij een kampvuur staan. Ik zou sowieso de tweede kiezen. Nou, ik weet dat het kan. Ik let een beetje op. Ik zie daar een vogel. Die kunnen we nu neerhalen. Kunnen we temmen. Dat kunnen we doen. Deze krijg je op bosjes hakken. Nou, dat wist ik ook. Bedankt voor de reacties natuurlijk. En als ik eentje vergeten ben, dan komt die waarschijnlijk in de volgende aflevering. Oké, jongens, ik heb de waterskin even gevuld. Hartstikke nice. Zit hier nog vlees in? Dat zeker. En dan hebben we er 20 van. Hier gaan we het echt wel even mee redden, jongens. Daar ben ik echt blij mee dat het nu kan. En wij hebben een Bola. Die heb ik hier. Een S-plus ding. En we gaan... Ik zie daar een vogel. En hebben wij genoeg steen bij ons? Dat is ook even het idee. 9 steen. Wij gaan gewoon proberen als zo'n vogel gaat landen. Om die te vangen. En daarna nog koud te krijgen. Want dan hebben we gewoon een dino. Oké, één vogel is daar geland. Maar ik wil die. Want die, dat is gewoon echt een bagger ding. Want deze kan wel goed zijn. Dat maakt me niet uit. Het level maakt me nu even niet uit. Gewoon dat we een dino hebben. Gewoon het gevoel dat we wat sterker zijn. Dat we een beetje kunnen verkennen. Volgens mij gaat hij landen. Nice, oké. Ik weet niet wat die... Jongen, man, waarom ga je nou niet landen? Ga landen of zo. Stom beest. En hier is het rustig met dino's, dus hij kan niet zo snel worden aangevallen. Maar waarom gaat hij niet landen? Oh, hij gaat landen. Als hij gaat landen... Oké, cel 7. We hebben toch stenen, of ben ik nog gek, meneer de dinges? Kom hier. Kom op, 7. Waarom doet hij het niet? Oh, dat moet zo! Fuck, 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 fuck. Hij vliegt weg. Shit, shit, shit. Oh, we moeten weer wachten tot zijn stamina leeg is. Oh, shit, man. Oh, dat is echt lastig om... Oh,
Ja, daar is er een geland. Er is geen geland. Snel, snel. Rennen. Maakt me niet uit wat voor level het is. Oké, 7. Snel. Ga knock-out. Knock-out. Mate. Knock-out. Ja, hij is knock-out. Yes. Snel, wat heb je nodig, meneer? Holy shit. Wat heb ik voor nodig? Een Q. Snel. Oké, besjes. Hier. Besjes. Ga voor mij worden, please, man. Het duurt al niet zo lang. Oh, je held. Ja, jongen, red het. Ga eten. Oh. Yes, jongens. Holy shit. Kom op, ga eten, meneer. Please, ga eten. Dan heb ik gewoon een dino die kan vliegen. Het is maar level 26. Boeit maar geen drol. Ze staan nu vast ongelooflijk slecht. Maar daar kan ik mee leven, want we hebben dan gewoon een dino. Holy shit, gewoon in de tweede aflevering van Dino Temmen. Dat is me wel gelukt, jongens. Heb je nog vlees nodig of zo? Ik heb wel nog wat. Nee, ik heb geen vlees meer. Besjes, je eet toch ook wat besjes? Kom op, man. Eet besjes, put food in invloed to tame. Jij eet toch besjes? Je bent geen vleeseter. Ik moet echt oppassen dat ik het wel goed doe. Waarom kan ik vorige meter gooien? Ga dood, kom op, please. Sterf. Yes. Geen meer vlees. Oké, snel. Die molens in 4 minuten. Oké, maakt niet uit. Ik wil even vlees hebben. Ja, dank je. Oké, snel dat go down met Paradon. Yes, jongens, we hebben vlees. Als je dat niet gaat eten, weet ik het ook niet. Hier, vlees, jongen. Ja, hij eet het! Hij eet! Yes, 35%! Yes! Hij heeft gegeten, hij heeft vlees gegeten. Nice. 2000 years later. Ja, eet weer. Hij eet weer. Oké, 38%. Hij gaat lekker. Goed zo, jongen. Yes, een conscious gaat omhoog. Yes! Holy shit, jongens. Deze aflevering is al 30 minuten voor mij. Ik weet niet hoeveel jullie lang het is, maar... volgens mij noem je dat... Ja, nog een Nakelberry. Volgens mij noem je dat force food, hè. Dat, wat ik doe met hem. Dat hij beven... Oh, ik heb gepoept. Laat lekker poepen. Maakt me niet uit. Cook meat. Oh, cook meat. Ik weet niet wat je bedoelt. Maar het zal... Ja, 63. Nice. Hij eet. Hij heeft gegeten. Oké, er zijn al meer over de helft, gelukkig. Maar ik moet meer besjes zien te verzamelen. Oeh, jongens, dit is spannend en nog eens spannend. Oké, Nacroberry 1. Nice. Nacroberry hebben we nu eentje weer van. Dat is alweer wat extra natuurlijk. Nacroberry nog een keer. Maar we hebben al 2 Nacroberries. Hier, kom eens hier, Mattie. 6 van die Nacroberries. Hier. Oh, dit ging veel makkelijker. Kijk, zit onkeurig, gaat dan weer omhoog. Hé, man, eet even zo. Als je zo even eet, dan kom ik weer terug. Want als je hem getaint bent, jongen, ik ben blij. Ik word gek. Dat we gewoon in de tweede aflevering, gewoon een 40 minuten aflevering, vanaf nu... Oh, waarom heb ik dit nou weer? Ik wil geen fakkel. Nou, dat is misschien wel beter. Oh, shit, ik moet nu blijven eten. Oh, shit. Nacroberries. Pak. Nacroberries. Go. Hij is bijna wakker. Hij heeft weer gegeten. Hij is 89%. Snel. Stop er een besje in. Hey. Oké, is wat omhoog. 89%, jongens. Het gaat super lekker. Hij heeft 2 keer al gehad. Oh, dit is spannend. Nacro en nog eens nacro. Nee. Moet de hemel weer overnieuw beginnen. Jezus. Wat ben jij een gekakbeest? Wist je dat? Je hebt ook allemaal vlees meegenomen, zie ik. Of heb je dat hier gedropt? Ik denk het niet. Nou ja, zo'n kans gaat alweer omhoog. Jongen. Hier, eet het. Eet besjes. Kom op, dom beest.
Ah. Oké, we moeten dus weer een beest zien te killen. Oké, jongens. Ik bedank jullie voor het kijken. Ik ga dit beest even tamen naast de opname. Dus ik bedank jullie voor het kijken. Tot de volgende keer. Doe even een like omhoog. We gaan voor de 10 likes. Ik moet zo snel mogelijk door. Dus tot de volgende keer. Doe een like omhoog. Laat een leuke reactie. Tips zijn welkom, want dit ging echt super slecht. Ik weet het, maar tot de volgende keer. Later. Hoi. Yo mensen. Tof dat je even hebt gekeken naar die awesome video. Ik probeerde een Petragon te temmen. Het is me eindelijk gelukt. Echt gewoon na 3 uur na deze opname is het me eindelijk gelukt. In de volgende opname gaan we hier verder, want je ziet hier allemaal dingen wat je nog niet hebt gezien. Dat zou kunnen kloppen. Maar jongens, hier is onze Peter, want ik noem hem Peter. En hij is level 35. Is hij al level up? Zal wat chill zijn? Dat nog niet. Maar zijn vleesje gaat wel achteruit. Maar alles is nog redelijk goed bij hem. En wij zijn op dit moment al level 17. In de video was ik dat nog niet. Maar in dit stukje wel. Dus jongens, echt was awesome. Bedankt voor het kijken. Ik zeg het nog eventjes. En als je dit hebt afgekeken tot het einde. Echt helemaal tot het einde. Echt, je bent de baas. Laat het ook even achter dan als je dat hebt gedaan. En ik ga weer verder met mijn bewerking. Yo, later. Nu.